Ja, wij stipje deze brieven omdat wij vinden dat het oors maakt. En de laatste dagen hebben we het ook wel naar voren te krijgen van wat er al je misgaan is, hoe men informatie achterhoudt en dat mag je net waan. Je moet er wijzen voor de mens. Het optreden van het oude kabinet Rutte wie onacceptabel en had de rug steeds schijnt, zo zeggen de kritische CDA'ers. In een nieuw kabinet moet brekken met het ontkennen van problemen en serieus omgaan met klachten van burgers en kritiek van Kamerleden als Pieter Omtzigt. Als bij de formatie geen harde afspraken maken worden kunnen hoe het beter beschermen van de rechten van de burger, kan het CDA beter voor de oppositie kiezen. Dus als het net oors kan en dat kun je er net in krijgen, dan zeggen wij van nou, dan maar in de oppositie. En dat is ook helemaal net verkeerd eens een keer. En dan wordt de kant van, als het in ideaal wel deel zetten kist in het coalitieakkoord, in het regeerakkoord, dan denk ik van nou, dat is even meer mast.